Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Apostel Orlando Valentina gaat naar de Hoge Raad in Den Haag. Hij wil dat de Hoge Raad zich uitlaat over de behandeling van zijn zaken. In eerste instantie werd hij veroordeeld tot 9 jaar gevangenisstraf, in hoger beroep tot 14 jaar gevangenisstraf. Volgens de rechtbank is hij schuldig aan seksueel misbruik van verschillende vrouwen. Volgens Valentina is hij onschuldig en hij hoopt zijn recht te kunnen halen bij de Hoge Raad. Celincor moet op sommige onderdelen van het bedrijf 50% van de uitgaven verminderen, onder meer bij het ophalen van vuilnis. Dit zorgt voor onrust onder het personeel die bang is voor het verlies van een baan. Aanstaande 31 oktober zal er een speciale vergadering worden gehouden en wordt iedereen op de hoogte gesteld van de plannen binnen het bedrijf. Geïnteresseerden kunnen binnenkort weer een bod doen op het Plaza Hotel. Voor de derde keer zal het hotel naar de veiling worden gebracht. In eerste instantie was het verkocht aan een Amerikaans bedrijf, maar die bleken niet het geld te hebben. De tweede veiling trok te weinig mensen en kreeg geen concreet aanbod. Nu is de prijs gedaald en wordt het Plaza Hotel naar de veiling gebracht voor $8 miljoen. Dat was eerst $9 miljoen. Vakbond Boneco slaat alarm over de situatie binnen de vrije zone. Tientallen bedrijven zouden de deuren hebben gesloten of willen gaan sluiten en honderden mensen zouden daarbij hun baan verliezen. Volgens Erwin Koense van Boneco dreigt Zone Liber, de vrije zone dus, op deze manier stilletjes aan uit te sterven. Het DJ-festival Flying Dutch op Port-Kibra was een groot succes gisteravond. Volgens de Extra is een publiek van bijna 4000 man uit zijn dak gegaan op een hele reeks DJ's, waaronder hoogtepunt Armin van Buuren. Het was goed georganiseerd, het geluid was goed en de muziek was spectaculair, zo schrijft de Extra vandaag. Er wordt al lang over gesproken en het is tot nu toe niet makkelijk geweest. Maar volgens oud-honkballer Andrew Jones gaat het er echt van komen. Een honkbalveld op Muizenberg en ook een veld speciaal voor mensen met een fysieke beperking. Dat allemaal om iets terug te doen aan de jeugd van Curaçao. Andrew Jones heeft inmiddels gesproken met zijn oude club Atlanta Braves en die staan er positief tegenover om te participeren in het project. Santa Maria Pirates, we hebben het over lokaal honkbal, is nog maar 1 overwinning verwijderd van het Curaçaose kampioenschap. Het staat 3-2 tegen de Wildcats. Dat betekent dat als ze aanstaande zaterdag winnen, dan worden de Santa Maria Pirates Curaçaose kampioen. Wordt het een 3-3 in totaal, dan moet maandag de uiteindelijke beslissing brengen. Een opmerkelijke vondst van de douane in Spanje. 6 ton aan cocaïne werd aangetroffen in een zending bananen uit Costa Rica. De drugs was bestemd voor de Spaanse markt en daarna ook de Nederlandse markt. Er zijn verschillende arrestaties verricht, waaronder enkele Nederlanders. De vluchtelingencrisis in Venezuela, waarbij vele mensen hun land ontvluchten vanwege de slechte financiële situatie, heeft veel duistere kanten. Persbureau AFP heeft een film uitgebracht, een documentaire van een Venezolaanse vrouw die in haar eigen land werkte als docent op de universiteit. Nu is ze werkzaam op de grens van Colombia in een klein bordeel. Daar verdient ze tussen de $30 en $100 per dag. Een enorm salaris in vergelijking met wat mensen in Venezuela verdienen, maar de omstandigheden zijn mensonterend. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.